Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat er een moordverdachte wordt vrijgesproken. Dat is gisteren gebeurd door de rechter en het gaat om de zaak waarbij Jardino Hasset, alias Coco Man, vorig jaar op 4 april in Maripompoen is om het leven gebracht. Daarvoor had het Openbaar Ministerie Shadrach G. voor de rechter gebracht. En volgens het Openbaar Ministerie is het duidelijk dat Shadrach de moord heeft gepleegd en er werd 15 jaar geëist. Maar de rechter die heeft dit omgezet in vrijspraak. Volgens Shadrach zelf ontstond er een confrontatie op 4 april tussen hem en Jardino Hasset. Tijdens de worsteling ging een vuurwapen af en werd het slachtoffer dodelijk getroffen. Maar volgens Shadrach was hij niet degene die het dodelijke schot loste. En volgens de rechter mag niemand veroordeeld worden op basis van aannames. Er waren geen concrete feiten en daarom mag Shadrach gaan. Hij zat vast en die straf die blijft staan omdat hij weggelopen is met het wapen. Daarvoor heeft hij 12 maanden vastgezeten. Maar voor de rest wordt hij niet meer vervolgd voor de moord. Tenminste, de rechter heeft hem nu vrijgesproken. Het Openbaar Ministerie is in hoger beroep gegaan. Minister ontmoet lokale ondernemers. De Nederlandse minister van Economische Zaken, Dirk Beljaerts, is op Curaçao. En gisteren ontmoette hij veel verschillende economische projecten. Hij sprak met ondernemers. Er was onder meer bij Correnden een bijeenkomst waarbij hij met verschillende lokale ondernemers sprak. Dat was georganiseerd door Gunain Attilai Oesloe van Correnden. Verder heeft hij ook gesproken met de Curaçao Bankers Associations, met Credit. Het ging over de borgstelling MKB-kredieten. En vandaag spreekt hij onder meer in het College Hotel met de Curaçao Hospitality and Tourism Association, CHATA, en met de Curaçao Restaurant Association. We zullen een interview met hem hebben, daarover morgen meer. Maar de minister is uitgebreid op pad gegaan om met heel veel ondernemers en mensen in de economie van Curaçao te spreken. Veel mis met parlementaire reis. Het parlement sprak gisteren over een reis die vorig jaar in april was uitgevoerd naar Aruba. En daar is heel veel misgegaan voor wat betreft de transparantie. Uiteindelijk is mevrouw Jaun Genaro en mevrouw Sita Jezus Leitu daar naartoe gegaan. Maar de wijze waarop dat tot stand is gekomen is niet goed geweest. Dat was de conclusie. Niettemin zei Sita Jezus Leitu dat het wel een hele indrukwekkende reis was. Waarbij op Aruba de dag van het volkslied en de vlag werd gevierd. Hoge straf geëist tegen valse munter. Dat gaat om Gerson R., een 36-jarige man. Die moest zich gisteren in de rechtszaal melden. Hij werd aangeklaagd voor 3 strafbare feiten. Zo zou hij zich schuldig hebben gemaakt aan het bezit van 138 valse bankbiljetten van 100 gulden. Een semi-automatisch Glock vuurwapen, een ander vuurwapen, 866 gram marihuana en een sealmachine die de politie aantrof in verschillende compartimenten tijdens een huiszoeking. Daarnaast werd er ook een weegschaal in zijn auto gevonden. De man zelf zegt dat hij zijn huis had opengesteld voor bekenden en niet had gecontroleerd wat zij daar hebben achtergelaten. De Openbaar Ministerie heeft daar weinig geloof aan gehecht en heeft 6 jaar gevangenisstraf tegen hem geëist. Vonnis wordt uitgesproken op 14 mei. Vaccinatie tegen gele koorts. Wereldgezondheidsorganisaties hebben onlangs een waarschuwing uitgegeven vanwege een toename van gevallen van gele koorts in Zuid-Amerika. Er zijn nu op verschillende landen zoals Argentinië, Bolivie, Brazilië, Colombia, Ecuador, Guyana, Frans-Guyana, Panama, Paraguay, Peru, Suriname, Trinidad en Tobago en Venezuela veel gevallen van gele koorts aangetroffen. Op Colombia is er zelfs een noodtoestand uitgeroepen. En mensen vanuit Curaçao die gaan reizen worden in ieder geval opgeroepen om zich te vaccineren. Ook in Afrika is er heel veel, in bijna alle landen van Afrika, sprake van uitbraken van gele koorts. Ongeluk op de Ronde Klipweg. De motorrijderseenheid van de politie is gisteren rond het middaguur met spoed uitgerukt naar de Ronde Klipweg.
was toen een verkeersongeval. Bij aankomst troffen de politie 2 voertuigen aan met aanzienlijke materiële schade. De SUV was zelfs in een diepe greppel beland. Beide bestuurders raakten gewond en er moest een ambulance ter plaatse komen om de slachtoffers naar het CMC te vervoeren. Het zou gaan om een voorrangsfout waarbij de kleine wagen, de Kia, voor de SUV is gekomen en daarna ging het mis. Controle bij Plaza Biel in de ochtenduren heeft het personeel van het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur gisteren een controle uitgevoerd op alle personen die voedsel verkopen op Plaza Biel. Tijdens deze controle werd vastgesteld dat sommige verkopers hun keuringskaart niet bij zich hadden. Die kregen alsnog de kans om het op te halen en aan het personeel te tonen. Daarnaast werd ook geconstateerd dat sommige personen een voorlopige keuringskaart hadden. Deze verkopers krijgen 1 week de tijd om hun kaart te vernieuwen. Tijdens de controle gaf het ministerie instructies aan de verkopers over de beste manier om met voedsel om te gaan met speciale aandacht voor hygiëne. Dat is goed nieuws en wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Curaçao, want ABC Busbedrijf heeft bekendgemaakt dat route 10B weer gereden gaat worden. Die was vorige week gestaakt omdat er meerdere keren met stenen en flessen naar de bussen werd gegooid. De politie heeft inmiddels de daders aangehouden. Het gaat om minderjarigen. En er is met de ouders van de jongeren zelf, de politie en sociale werkers uitvoerig gesproken. ABC Busbedrijf heeft voldoende vertrouwen in dat het vandalisme nu gestopt is. En heeft ook aangegeven dat er in overleg met het ministerie van Justitie en Politie concrete maatregelen genomen gaan worden die vandalisme moet ontmoedigen. Op die manier kunnen de bussen weer veilig rijden en zijn de passagiers en de chauffeurs eveneens veilig. Dan papiamenstalige film in New York. De korte papiamenstalige film Sunny van de Curaçaose regisseur Germán Gruber Jr. is geselecteerd voor het gerenommeerde Tribeca Filmfestival in New York. Dat heeft Gruber gisteren zelf bekendgemaakt. Hij zal op 5 juni van dit jaar internationaal gepresenteerd worden. Eerder had hij zijn première beleefd tijdens het Curaçao International Film Festival. En het is de eerste keer dat er een film van Curaçaose bodem op dit belangrijke filmfestival zal worden gepresenteerd. Gruber noemt dat een enorme eer en kijkt er heel erg naar uit. En dan wil ING terug naar Saba en Statia. Dat is goed nieuws van de bewoners van de kleinste eilanden van het Caribisch deel van het Koninkrijk. Want ING die laat weten dat ze terug willen keren. Op dit moment is het moeilijk, bijna onmogelijk om een Nederlandse bankrekening te krijgen voor de mensen al daar. En volgens ING moet dat mogelijk zijn. Want, zo zegt de topman van ING, de eilandbewoners moeten dezelfde diensten als de inwoners van Texel krijgen. Er zijn complexe regels om dit mogelijk te maken, daarom zal het op z'n vroegst 2026, eind 2026 plaatsvinden. Niettemin wil de Nederlandse bank de komende maanden op de 2 eilanden geldautomaten plaatsen. Het is
een opluchting voor de bewoners die de afgelopen jaren te maken hebben gehad met moeilijkheden met een bank al daar, met een bankrekening, met het pinnen en dergelijke. Maar het ING wil daarop inspelen. En dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want duizenden mijnwerkers hebben gisteren in Bolivia, in de hoofdstad La Paz, geprotesteerd. Dat deden ze tegen de hevige economische crisis, die wordt gekenmerkt door brandstoftekorten. En de mijnwerkers die gingen gekleed in helmen en marcheerden door de stad en blokkeerden de toegangswegen naar het centrum. Bolivia is producent van zilver, zink, lithium en tin, maar wordt al maanden geteisterd door een tekort aan Amerikaanse dollars. Daarmee is het land bijna op de rand van economische instortingen gebracht. Er zijn allerlei maatregelen genomen in Bolivia. Zo mogen ambtenaren geen pauze houden, omdat ze dan met hun auto zouden gaan rijden. Maar moeten ze gewoon tussen 4:30 en 5:30 zonder pauze werken. En zo zijn er meer maatregelen genomen om te zorgen dat het nog enigszins binnen de perken blijft bij Bolivia. Maar de mijnwerkers die vinden dat de president en de regering te weinig doet en hebben geëist dat er naar de eisen van de mijnwerkers wordt geluisterd. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.